We hebben het afgelopen half jaar hebben we gewerkt hier aan de Flight Simulator voor de Pipistrel Velis Electro. Dat hebben we gedaan in samenwerking met eFlight Academy. Ik ben Matthijs Kollaar en ik ben oprichter van eFlight. Dat is even Jan. Medeoprichter. En ja, het is super leuk om met de studenten zo aan de slag geweest te zijn. Het is voor ons ook nieuw. Voor ons toestel wat wij hebben gekocht ook splinternieuw. Dus we hebben ook heel veel geleerd van wat er allemaal mogelijk is. En ja, zo'n simulator is voor ons heel belangrijk om straks studenten ook op de grond op te leiden. Dus heel leuk om te zien dat er ook 2 verschillende concepten uit zijn gekomen. Heel leerzaam voor ons. Zoals je kan zien maakt hij gebruik van dezelfde seating position en viewing angles als in de Velis zelf. En alle flight controls zijn gelijk bijna aan die in de Velis. Dus het is heel erg belangrijk dat je de werkelijkheid benadert. En dat hebben we zo goed mogelijk naar voren proberen laten komen in deze simulator. Dus we hebben hier een testopstelling gemaakt, de stuurknuppel. En de bedoeling is van deze slider, als we deze aanpassen door middel van draaien aan dit knopje, neemt de stijfheid in de veer neemt toe. Dus dan zal je uiteindelijk een grotere weerstand voelen hier in de stick. Wat natuurlijk nodig is als je harder gaat vliegen, dan komt er meer druk op het staartvlak en zal je meer kracht moeten leveren in de knuppel om het stuurvlak uiteindelijk te kunnen bewegen. Wij willen echt daadwerkelijk met een motor de stick kunnen bewegen en dus ook heel erg snel vibraties kunnen introduceren in het systeem. Ja, we hebben hier een prototype staan. Als ik nu met mijn vinger tegen de force sensor aanduw, dan voel ik een veerkracht. En kan ik heb nu een gesimuleerde veer op de Arduino geschreven. Dus hoe verder ik vanuit mijn center kom, hoe meer kracht ik in de andere richting ervaar. Ik denk ook voor het bouwen van simulators dat het een hele grote toevoeging kan zijn. En een hele praktische, makkelijke manier om force feedback te geven in een simulator. De grootste uitdaging in het begin was het beginnen met COVID. We hadden heel veel moeite om samen te kunnen komen en echt fysiek werk te doen hier. Maar toen alles op een gegeven moment hier was, is het heel snel gegaan. Konden we alles aansluiten, konden we ook gaan testen. Er kwamen minder restricties, konden langskomen, konden testen uitvoeren met Evert-Jan. Ja, wij gaan verder met de afstudeeropdracht om het af te maken en ook te starten met de certificering. Dat is echt belangrijk voor dit soort simulatoren. En kijken hoe ver we daarmee komen. Dus we gaan zeker verder met in Holland. Ja.